Voordat ik naar de kerk kwam, ik was iemand die was heel verlegen. Ik was heel erg op mezelf, heel erg teruggetrokken. Dat was één kant van mij. De andere kant was iemand die heel hoogmoedig was. Ik was trots, hoogmoedig. Ik moest alles perfect doen. En ik droomde ook, dat was nog een derde kant van mij. Ik droomde van alles en nog wat om rijk te zijn, om voorspoedig te zijn. Maar ik deed niks om dat te bereiken. Dus ik was eigenlijk een persoon die heel erg gespleten was. Maar het grootste wat ik merkte toen ik voor het eerst naar de kerk kwam was hoe leeg ik was van binnen. Dus ik had een soort schijn van buiten en een schijn voor mezelf ook zelfs nog. Dat ik zelfs niet eens wist wie ik zelf was. Ik was iemand die niks deed. Ik nam geen plannen om dingen te ontwikkelen. Ik was een persoon, als ik vrij was, dan zat ik lekker tv te kijken. En veel meer dan dat deed ik niet. Mijn leven was werken, tv kijken, laat naar bed gaan en dan moe opstaan en in het weekend uitslapen. Dus dat was je leven? Ja. Maar hoe viel te rijker worden, hoe viel te veel over? Als ik op mijn fiets zat, dan droomde ik dat ik in een mooie auto zat. Als klein kind al, ik droomde als ik ging fietsen, want fietsen deed ik veel. En mijn fiets was altijd een of andere mooie auto. Ja, toen ik voor het eerst naar de kerk kwam, dacht ik eigenlijk dat ik dit niet nodig had. Ik ben christelijk opgevoed, ik kende de Bijbel van kleins af aan. En ongeveer op mijn 18e heb ik de kerk verlaten waar ik toen was. Omdat ik realiseerde dat het woord wat ik daar hoorde niet overeenstemde met wat in de Bijbel stond. Dus ik had zoiets van, nou, iets klopt hier niet. God is hier niet, ik moet ergens anders gaan zoeken waar hij dan wel is. En ik ben daarna heel veel boeken gaan lezen over filosofieën en allerlei andere religies. En ik had een heel eigen beeld gemaakt van wie God was. En volgens mijn beeld moest God daaraan voldoen. En toen ik hier kwam dacht ik, oh, ik ga eens kijken. Ik werd uitgenodigd om eens te kijken van, nou ja, hoe is het hier dan? En het eerste wat ik herinner is dat ik een drang had om terug te komen. Iets had mij hier geraakt dat ik terug wilde komen. Terwijl mijn vrouw, die toen nog mijn vriendin was, die bracht mij hier. En tegen haar was ik heel geïrriteerd over de woorden die ik weer hoorde, want ik was het nergens mee eens en alles was verkeerd en was anders dan wat ik geloofde. En toch was iets wat mij raakte van binnen. En ik had zoiets van, ik moet hier terug, want hier is iets. En dat is ook wat ik ben gaan zoeken, want wat ik hier hoorde, dat was anders. En een leegte in mij werd een klein beetje vervuld vanaf de eerste dag dat ik hier kwam. En ik had zoiets van, dit moet ik meer hebben. Ik kwam woensdag, vrijdag, zondag. En ik begon ook deel te nemen aan campagnes van Israël, met name om mijn binnenste te transformeren. Want ik wilde dat hebben wat hier gepredikt werd, die rust, die vrede in mij. Want ik was een onrustige, gespannen persoon. Het enige moment dat ik rustig was als ik thuis op de bank tv zat te kijken, was ik ontspannen. Zodra ik iets moest gaan doen, naar buiten gaan of wat dan ook, ik raakte gestrest, gespannen. Ik zat altijd met zweethandjes in de metro, weet ik nog, als ik naar school ging vroeger, want ik was altijd gestrest. Ja, voor mij om de Heilige Geest te ontvangen was een heel lang proces. Want zoals ik zei, ik kwam in 2002 voor het eerst naar de kerk. En de doop met de Heilige Geest kwam pas in 2008. Ik heb in de periode, de eerste 1,5-2 jaar dat ik in de kerk was, heb ik 3 keer met een campagne van Israël deelgenomen om voor mijn een innerlijke verandering te strijden. Maar ik had toen nog niet de Heilige Geest ontvangen. En ik heb... ik ging ook wel altijd op zondag en op woensdag naar de diensten om meer te leren over God, om de Bijbel opnieuw te leren kennen. Alleen iets was in mij nog wat blokkeerde. Ik vertrouwde te veel op mijzelf. Dat was denk ik mijn grootste blokkade, dat ik dacht van ik kan het zelf, ik doe het zelf. En ik gaf het niet volledig over aan God. En in 2008 kwam er een grote strijd voor ons. Omdat ik was toen net afgestudeerd, of bijna afgestudeerd als huisarts. En ik zou een huisartsenpraktijk overnemen samen met mijn vrouw. En er was een hele ophef, de hele media was tegen mij. En dat was echt een grote strijd. En toen erkende ik kan dit niet alleen. En juist in die grote strijd moest ik erkennen dat ik God nodig had. En juist daar doopte hij mij met de Heilige Geest, zodat ik door de strijd heen kon gaan. Ja, nu, ik kan zeggen, ik ben vervuld met de Heilige Geest. Ik heb een rust en vrede in mij die ik vroeger nooit gekend heb. En
we hebben een druk leven, we hebben ook veel strijden, maar de strijden maken mij niet somber of triest. Ik kan eens een moment hebben dat ik even denk, oh, hè. Maar daarna gaan we door, we strijden, we vechten, ik slaap altijd lekker, ik heb rust en vrede in mijn huis. En God heeft ons ook voorspoedig gemaakt, omdat ik heb mijn leven overgegeven aan Hem en ik ben een pilaar van zijn huis en Hij zegent ons in alle gebieden. Die leegte is weg. Ik heb wel eens vaker gezegd ook, God heeft mij gezegend op heel veel manieren, maar als ik niks meer zou hebben, de vrede die ik heb ik nog steeds. Want mijn vrede binnen mij is niet afhankelijk van een mooi huis, mooie auto's, een vrouw en kinderen. Is niet afhankelijk van die dingen.